nieuwe tv-serie. Weer moet er dit jaar de ketel in. Kent u het ketelgericht in stijl? Ja, ik ken het ketelgericht in stijl en ik moet misschien wel tot mijn schande bekennen dat ik nooit live ben gaan kijken. Maar ik heb het wel eens gezien via beelden die ervan uitgezonden zien. En ja, het staat zelfs ook op Wikipedia, hè, op de wereldwijde encyclopedie staat het uitgelegd. En ik zie natuurlijk ieder jaar de hele mooie wagen met de ketel en de duvels en de rechters. Ja, die zie ik iedere keer door de straat heen trekken. Ja, ik ken het. Ik vind het ketelgericht, ja, ik vind het ontzettend origineel. Want ik geloof eigenlijk niet dat ik een andere vereniging ken, vastelovensvereniging ken die zoiets heet. Bijna allemaal hebben ze prinsen en die hebben een duvel. Ja, dat vind ik wel mooi. En ik begreep ook dat het best al heel erg oud is dat dit gebeurt. En natuurlijk is het ontzettend leuk, ook vanuit mijn beroep, dat je eigenlijk een soort rechtszaak noorspeelt. Dat je vindt dat iemand iets fout heeft gedaan. Die krijgt dan ook meteen straf en dan moet dan de ketel in. Ja, leuk, blijven doen zou ik zeggen. Wat vind je ervan dat mensen zich één keer in de 4 jaar op ludieke wijze moeten verantwoorden? Nou, ludieke wijze, dat is best een moeilijk woord wat je doorgepakt hebt hoor. Maar ik vind het leuk. Op ludieke wijze betekent eigenlijk dat ze er toch een beetje een grapje van maakt, dat er wat humor in zit. Maar van de andere kant denk ik dat het ook heel belangrijk is dat het toch wel een serieus verwijt is wat aan iemand gemaakt wordt. En dat zijn natuurlijk verschillende mensen, hoeft zelfs begreep ik niet per se binnen Tegelen te zien. En ik vind in het kader van de carnaval om toch zo'n serieus onderwerp, om dat te brengen met eigenlijk humor, dat we erom kunnen lachen. Ja, vind ik ontzettend leuk. Waar moet het gerechtshof op letten? Nou, het gerechtshof, ik vind het moet altijd grappig blijven. Hè? Dat vind ik heel erg leuk. Van de andere kant, als ze er toch voor kiezen om een gerecht na te spelen, dan vind ik ook dat het wel een beetje moet kloppen met de werkelijkheid. En dan zien er eigenlijk 3 partijen die er een belangrijke rol in hebben. Dat is het gerechtshof. Die bepalen of iemand wel of niet in de ketel komt. Belangrijk is natuurlijk ook, we noemen het de aanklager of de officier van justitie. Dat is degene die ziet wat er fout gedaan is. Ja, en dan zal ik zeggen, de belangrijkste rol, dat vind ik dan, maar goed, dat komt door mijn beroep, is dat natuurlijk dat degene die door terechtstijd, dat die natuurlijk ook verdedigd moet worden. Die moet natuurlijk ook dingen kunnen zeggen waarom men het gedaan heeft, waarom men het niet gedaan heeft en of dat het wel of niet fout is. Dus ik vind dat het gerechtshof ervoor moet zorgen dat dat klopt, dat alle 3 die partijen ook allemaal evenveel aan het woord komen, dat ze ook respect voor elkaar hebben, dat ze elkaar niet uitpraten, waarbij het natuurlijk wel heel erg leuk is als er wat grapjes en humor in zitten en als dat een leuke discussie wordt. Wie vind je een goede kandidaat om nou te nomineren? Een goede kandidaat, want dat vroeg me nogal wat, want het zou er iemand zien die mogelijk in de ketel terechtkomt. Dus dan moet ik gewoon even nadenken. Ja, het is misschien een beetje veel, maar ik had er eigenlijk 3. Dan moet je kiezen. Ik had gedacht aan Kick-Out Zwarte Piet. En niet in verband met de Zwarte Piet discussie, maar omdat heel pas geleden Kick-Out Zwarte Piet ook zit dat ze het ook discriminerend vinden als we ons gewoon verkleiden met carnaval. Nou, dat vind ik niet, want het is juist leuk om dich te verkleien. En je als kinder wilt misschien geen cowboy en indiaan zien, omdat je het ook leuk vindt met de vastelovend, om iemand anders te kunnen zien. En dat je er echt totaal geen bedoeling mee hebt om door iemand mij te beledigen of te discrimineren. Dus ik vind dat ze dat fout zien. Nou, dat vind ik dat we misschien maar een keer duidelijk moeten maken. Dus dan zou ik zeggen, Kick-Out Zwarte Piet, geen mug de ketel in. Een ander waar ik aan gedacht heb, wat misschien wat dichter bij huis is, dat is eigenlijk Jan Linders. Waarom vind ik Jan Linders? Omdat ik vind dat Jan Linders eigenlijk al 5 jaar lang van ons centrum letterlijk een puinhoop gemaakt heeft. Martinushof is ruim 5 jaar geleden is dat gesloopt. En we zien nu 5 jaar later en eigenlijk heeft er alleen maar een braakliggend terrein.
En is de mooie tuin van Martinushof is weg en gebeurt er eigenlijk voor de rest niks. Dat vind ik echt voor het centrum van Tegelen en Stijl vind ik dat niet goed. En dat duurt veel te lang. Ja, en toen dacht ik nog, en dat heb je wellicht ook allemaal gezien, dat alle rellen die we de laatste 2 avonden gehad hebben, ja, dan mogen van mij ook de relschoppers in de ketel. Want die brengen veel schade aan, daar is iedereen bang voor. En dat hoeft zo niet en dat mag zo niet. Dus ik denk dat die ook wel een goede kandidaat zouden zien voor de ketel. Dus ja, ik weet het niet precies, dus ik loop maar een beetje aan nog over. Oh ja, Zullen we hier eens gaan kijken? oké, dat is leuk. Waar ken ik dich van? Ja, waar kent ze me van? We hebben hier een café. En ja, daar zijn we oerbater van. Dus hier komen heel veel mensen aan en toe wat drinken en vergaderen. Dus we zijn de oerbater van Catabra. Wie vindt dat in de ketel moet? Ja, dat denk ik dat er recent is gebeurd. Voor mij wel een hele goeie is. Dat is de burgemeester. Voor mij is dat de burgemeester van Venlo, meneer Scholten. En waarom? Ja, we moeten allemaal gesloten zien. En ze gingen gewoon na een raadsvergadering overal wat, of een keer wat drinken. En dat vonden we niet goed. En dat is voor mij de reden dat hij de ketel in moet. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Zullen we de man ook eens interviewen? Ja, dat lijkt me leuk. Hallo, Hallo. Waar ken ik dich van? waar kent je me van? Nou ja, misschien van een paar dingen. Allereerst, ik ben de pap van Mike Geerlings, de jeugdvorst Lucifer 2018. 2, je zit hier in de Maashoek. Ik woon in de Maashoek, dat is natuurlijk het mooiste stukje van Stijl. Ja. En 3, misschien dat de mensen me in het dorp kennen, dat ik voorzitter ben van Stijl voor Stijl. We organiseren wel eens mooie activiteiten, zoals de Stijler Dagen op Stijl. Ja? En wie vindt dat in de ketel moet? Wie ik in de ketel wil hebben, eens even denken. Ik denk dat ik geen misbij tegen in de ketel wil hebben. Het is geen persoon, maar het is een club. Ik zou de voetbalclub VVV wel in de ketel willen hebben. En waarom? Ja, ik ben voetballiefhebber, dus ik kijk hier naar het voetballen. En wie ik zo oud was Piet G, toen speelde VVV wel eens tegen Ajax. 3 keer 11 jaar geleden, dat is een mooi carnavalsgetal, 1987, was ik 10 jaar, speelde VVV 2 keer tegen Ajax. Hebben ze 2 keer gewonnen, hier in de Koel in Venlo. En dit jaar, 2020, 3 keer 11 jaar later, spelen die Venlo'se weer tegen Ajax. En wat doen ze? Ze verleren met 13-0. 13-0, de grootste nederlaag ooit in de Eredivisie, in het betaalde voetbal. En daarvoor vind ik dat de voetbalclub VVV maar eens even de vat moet gaan schroeien in de ketel. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Fijne nacht nog. Waar ken ik dich van? Ik ben Daan Doesborg en ik ben schrijver. Dus ik maak beuk en ook radio. Dus nou ja, daar zou ze me van kennen. Daan, Ja? waarom doen we dit via Skype? Ja, dat is omdat ik heel wiet weg woon in Amsterdam. En ja, dat is heel wiet fietsen en ik heb geen auto. Dus toen hebben we besloten om maar zo via Skype het interview te doen. Zodat ik niet 2 dagen op de fiets hoef te zitten hier. En ook weer 2 dagen terug. Oké, en wie vindt dat in een ketel moet? Ik zou het wel fijn vinden als we Donald Trump in de ketel gooien. Weet je wie dat is? Ja. Ja, daar mag ik van mij de ketel in. En waarom? Ik denk dat het heel belangrijk is dat als iemand een spelke verloren heeft of een verkiezing,
Dat hij dan eerlijk zegt, goh, ik heb verloren en dat vind ik jammer. Maar dan niet zo flauw over gaat lopen doen. En dat Donald Trump, dat vind ik toch wel zo'n flauwe derm. Dat hij niet gewoon toe durft te geven dat hij verloren heeft. En voor dat soort wazel vind ik, moeten we mensen gewoon de keteling groeien. Dankjewel. Graag gedaan. Hoi. Hoi.